hut rinnen. Jildau wil hut rinnen. Mijn mem. Mem had een wedstrijd met me dwaan, wat het hutste draven kan. Maar mem zit op een tuinstoel te lezen. Nee, zei mem, daar heb ik geen zin in. Ik had gas al meend en ik had een ruiten wasken. Nou ben ik wurg. Draaf zelf maar een paar rondjes om het huis. Maar dat had Jildau al dien en daar weer niet aan. Alleen nog hut rinnen is dom. Mem moet mij dwaan. Toen nou, zeurt Jildau, één keer. Mem zei niet, ze leest in haar boek. En Jildau is leuk. Zij moet wel altijd dwaan wat mem wil, maar mem doet nooit wat Jildau wil. Maar je leuk gezicht stampt Jildau voort. Maar in hier komt ze weer om. Ze houdt voorzichtig wat tussen haar beide handen. Zo rent ze naar mem. Wat hast u daar? zei mem. Een spin, roept Jildau. Een hele grauwe spin. Ik liet de spin nou los, ja? Mem is bang van spinnen. Mem vlucht samen oerijn. En ze zet het op hem draven. Oeh, geen voet met die spin, roept mem. Maar Jildau draaft achter mem aan, met de spin. Zo draven ze together door de tuin. Wel 3 rondjes om het huis.